Wat is er nou zo bijzonder aan deze trein dat er behouden worden moet? Dit type locomotief, dat het rieden op Drachten. Dus dat is voor u als treinhobbyisten is dat een heel bijzonder gegeven, zeg maar. En deze locomotief die symboliseert zeg maar, het verliezen van Drachten als spoorstad. Ja, helaas is de Drachten nog geen spoorstad meer, maar nou ja, we willen het zo weer een beetje weer ombrengen. De 30-ton zwieren locomotief met de typering NS 662 moet eerst van de gemeentewerf naar het Philipsterrein verpleegd worden. Dat gebeurt met een jeeplader. Hij komt daar op het terrein van Philips te staan. Kan de meesten hem dan ook zien? Ja, de meesten kennen hem heel goed duidelijk zien. Kerst hem mooi van de Lange West, kerst hem zien. Kerst hem zelfs van de Noorderheugewij, kerst hem heel goed zien. Dus die op een hele markante plek, zeg maar. Vooral als richting op de Noorderheugewij, richting het zuiden is, dan kerst die locomotief heel mooi zien. Dit is het eerste project van de stichting Spoorverleden Drachten. Je nou wel zo'n onderslag met een tram.